Dan is het echt die eindpaas die ontbreekt. Als nu Kikpiri op als een soort spits staat mee druk te zetten. En dan gaat Go Ahead in de fout. Lamproe. Piri. Oh, ruikt de verkeer. Driehoes met de goal. Piri als spits zorgt voor de druk. En dan verprutst Piri. Die kans valt de bal voor de voeten van Driehoes. En wat is het toch gegund. De man die zoveel werk in iedere kans zet. En dan zoveel pech heeft in de afronding. Het is misschien ook een stukje kwaliteit. Veel kansen gehad, scoort weinig. Maar maakt nu zijn tweede van het seizoen. En veel belangrijker, de 1-0 tegen Go Ahead Eagles. Wat een belangrijke 3 punten zouden dit kunnen zijn. De voorsprong is er in ieder geval. En wat een lekkere voorsprong. Beetje een hotseknots Begonia bal in de 16. Maar hij valt wel binnen. De goal van Swipe Driehoes. En wat een gepruts achterin van Go Ahead, dan moeten we dat toch ook zeggen. En dus een hoekschop voor Go Ahead Eagles. Bij Excelsior staan ze allemaal weer klaar. Dan gaat Philip Rommens die corner uitdraaien, trappen, zoeken naar lange mannen. Nou, bal wordt doorgekopt bij de eerste paal. Dijl uit de tweede lijn. Ja, een soort vuurpijl richting de tweede paal. Kuipers, redding, bal gaat erin. Zonde. Snel de gelijkmaker van Go Ahead Eagles. Het leek een verloren schot van Mats Dijl in eerste instantie. Maar hij legde hem toch volgens mij vrij bewust bij die tweede paal. Bas Kuipers kan hem daar aannemen. Haalt uit. Dan nog de goede redding van Stijn van Gassel. Maar niet ver genoeg naar buiten getikt. Daardoor kan Mats Dijl hem aannemen en naar binnen schieten bij de tweede paal van dichtbij. Een soortgelijk doelpunt als dat Excelsior maakte. En dan is het Willem Willemsson blijkbaar die daar ook nog stond. En met zijn voeten aan zat. Ik dacht toch echt Mats Dijl, die was doorgelopen. Maar ja, Willem Willemsson. Volgens mij was het de volgens jou man met de mooiste voetbalnaam. Willem Willemsson, ja. Die schiet hem dan binnen. De IJslander, Goudmijn. Wil als hij kan vinden, vindt hem dan ook. Als hij kan, altijd vertrokken. Nou, op de achterlijn, als hij kan met een actie. Willemsson voor zijn neus. Nee, terugleggen op Goudmijn. Goudmijn uithalen. Nee, bal wordt geblokt. Baas! Baas met de goal! Baas met de goal! Die bal valt terug voor zijn voeten. En dan haalt hij uit. Schiet hem in de linkerkruising. Heerlijke goal van Excelsior. Heerlijk binnengeschoten. Het was niet echt een teamgoal. Maar hij viel gelukkig voor de voeten van Julian Baas. Maar wie maalt daarom? Als je hem dan in de kruising schiet, is het gewoon een prima doelpunt. Excelsior weer op voorsprong. Het heeft 2 minuten geduurd, de miserie. Daarna een snelle aanval aan die rechterkant. De eerste de beste aanval die Excelsior krijgt na de gelijkmaker. En het is gelijk raak. Julian Baas met de nieuwe voorsprong voor Excelsior. Julian Baas met zijn derde treffer van dit seizoen. Heerlijk binnengeschoten. Met rechts in de linkerbovenhoek. Je ziet de lange nog wel gaan. Maar je weet eigenlijk al op het moment dat hij uit gaat halen met rechts. Dit gaat gewoon een goal worden. Julian Baas zet de Kralingers weer op een virtuele 3 punten.